Deze week hebben we voor u de eerste aflevering van onze nieuwe serie over zorg in het Krijtland, getiteld Zorg voor Lu. Mijn naam is Gabby Kersten en welkom bij de eerste aflevering van het programma Zorg voor Lu. Dit is een programma over zorg in het Krijtland. In deze allereerste aflevering zullen we praten met gezinnen die gekozen hebben voor het pleegouderschap. Mijn naam is Twan Engelen. Mijn naam is Caroline Leemers, getrouwd met Twan Engelen en we zijn pleegouders van een jongetje en een meisje. Ik ben Francisca Moldijk en ik ben de pleegmoeder van Jessie. Ik ben Eugène Moldijk, ik ben de pleegvader van Jessie. En ik ben Jessie, Benjamins. Voor jullie is het natuurlijk heel normaal, maar zouden jullie, de kijkers en mij, willen uitleggen wat nou precies pleegkinderen zijn? Kinderen die eigenlijk een thuissituatie hebben die niet houdbaar is, die gewoon die toestand die verbroken is. En of dat nou drugs is, of dat nou alcohol is, vaak gebroken relaties. Dus de thuissituatie loopt niet meer en er is geen andere opvang dan het pleegkind. Er is geen familie die opvang kan bieden, dan wel biedt. En ja, dan meld je je aan, neem ik aan, bij de pleegzorg. Maar dan daarvoor zit een heel proces natuurlijk. En hoe zijn jullie tot het besluit gekomen om pleegouders te worden? Wij hebben dat besluit genomen door kennissen, die eigenlijk ook alle pleegouders waren. En dat heeft ons eigenlijk aangesproken. Toen hebben we het eerst thuis even overlegd en over gepraat en dan gaat er weer een tijdje overheen. Dan neem je de stap en belt de pleegzorg. En dan komt er iemand voor een gesprekje en dan, en als alles verteld hebt en zij alles verteld heeft, dan gaat ze weer weg en dan ga je weer met elkaar overleggen. Dan ga je weer daar eens vragen en weer eens zus en weer eens zo. En en wij hebben toen nog een hele tijd gewacht tot we uiteindelijk 2 jaar later weer dachten, we willen het toch. Ja, dan hebben we contact opgenomen en dan hebben we verder stappen ondernomen. Dan krijg je dus een cursus, een stapcursus. En er zegt niemand, jij bent geschikt of jij bent niet geschikt. Dat ga je zelf zeggen tijdens die cursus. Tijdens die cursus krijg je informatie. Je wordt ook begeleid in het keuzes maken van dat wil ik wel, dat wil ik niet. En gedurende die 7 cursusdagen ga je zelf bepalen van dit is iets voor mij of dit is niets voor mij. En dan zeg je keuzes. En welke keuzes kun je dan bijvoorbeeld maken? Jongens, meisjes, wil je gehandicapte kinderen eventueel of liever niet. Dat soort dingen. Alles wat jij vindt dat je uit wilt sluiten of juist wel. En op die manier is het ook voor pleegzorg makkelijker om te matchen. Dus we kijken niet alleen wat ben je voor een gezin, dus qua samenstelling en qua karaktereigenschappen. Maar ook wat zijn jouw, waar staan je prioriteiten aan, wat vind je belangrijk, wat wil je niet. En op die manier kunnen ze optimaal kijken van past dit kind bij dit pleeggezin. Jullie hebben gekozen voor pleegkinderen. Maar waarom pleegkinderen? Waarom geen adoptiekinderen? We hebben erover nagedacht, maar bij adoptiekinderen haal je kinderen uit een ander deel van de wereld, met een andere cultuur naar Nederland toe. Terwijl er in Nederland heel veel kinderen zijn, pleegkinderen, die ook een plekje nodig hebben. Zodoende hebben wij gekozen voor pleegkinderen. Maar je kunt ook in Nederland adopteren, niet? Niet veel. Er zijn niet veel kinderen die je in Nederland kan adopteren. Ja. Nederlandse kinderen adopteren. Kijk, als je een buitenlands kind, Chinees, Thaise kind, dat kan je makkelijk hierheen krijgen bij spreken. Alleen vinden wij dat zo'n kind zich hier aan de cultuur moet integreren. En terwijl hier in Zuid-Limburg net over de 500 kinderen geplaatst zijn. En er zijn nog meer kinderen die geplaatst kunnen worden. En die vinden wij samen dat die hier een betere plek hebben als wij rijke Europeanen gaan naar buitenland toe kinderen halen. Terwijl hier de kinderen hulp nodig hebben. En het is natuurlijk een heel grote verantwoordelijkheid wat jullie dan ook voor dat kind op jullie nemen. Maar hebben jullie ook rechten?
Ja, eigenlijk krijg je na een jaar familierecht. Dus je kindje, want in het begin ben je bang. Eigenlijk ben je gewoon bang dat ze het kindje van je wegnemen. Dus je denkt, ik kan wel gaan houden van het kindje, dat klinkt egoïstisch, maar dat bedoel ik niet. Maar dan denk je, als ik het 3 maanden wegnemen, wat dan? Dus, terwijl het niet eerlijk is om niet te houden van het kind. Want eigenlijk staan ze daar allemaal om te springen van 2 warme armen die hun beschermen. Dus dat moet je gewoon zelf aan de kant zetten. En na een jaar heb je familierecht en dan kunnen ze toch niet zomaar meer bij je weghalen. Dan heb je wel wat recht. Ja, als pleegouder heb je niet zo heel veel rechten. Je bent natuurlijk vanuit instanties aangesteld eigenlijk. Hè? Maar je hebt niet zo heel veel rechten waar je op terug kan vallen. Maar je mag wel bij klappen. Kom maar zitten. Je hebt niet zoveel rechten waar je op terug kan vallen. Maar het gaat ook niet om de pleegouders, het gaat om het kind. Dus je kan nu wel zeggen van ja, je moet een hele winkel gaan installeren voor die pleegouders een rechten te geven en zo. Ik betwijfel of dat nodig is. Ik denk dat iedere pleegouder bewuste keuzes heeft gemaakt en daar zo goed mogelijk mee omgaat. En in de praktijk blijkt dat ook zo te werken. Ja, en dan komt zo'n pleegkind bij jullie in huis. En zo'n kind heeft natuurlijk bagage, emotionele bagage. Hoe gaan jullie daarmee om? Er is geen boek die zegt van tevoren van nou zo en zo moet je doen. Er komt een situatie en dan denk je van nou, hoe zou je als je eigen kinderen hebt op reageren? Doe dat heel natuurlijk. En jammer is dat uiteraard je kind krijgt wat die bagage al veel heeft. Met andere woorden, een kind van 6, 7 jaar is al gevormd. Dus dat duurt die weg wel langer. Als je eigen kinderen zou hebben die je al een heel vroeg stadium moet corrigeren, corrigeer dat makkelijker. Maar ja, geduld hebben, geduld. Als ik erover na zou denken om pleegouder te worden, welk advies zouden jullie me dan willen meegeven? Met 2 benen op de grond staan. Ik vind het niet belangrijk vinden of je papa of mama genoemd wordt. Dat speelt vaak van maakt dat uit. Die plek, je krijgt zelf je eigen plek. Geduld hebben. En openstaan voor het kind. Het een welkom, met 2 armen openstaan voor een kind. Maar ook niet vergeten wie je zelf bent. Ja? Ook jezelf blijven, vooral jezelf blijven, want dan kun je het. En daar komt namelijk zoveel op je af. Leuke dingen, ietsjes minder leuke dingen. Het heeft alles 2 kanten. Maar als je stevig op bij de benen staat, dan lukt je dat met alle gemak. Ja, kan je er helemaal op aansluiten. Dus welk advies krijg ik van u? Als je kinderen mag en ruimte hebt in je hart, met gesprek met de pleegzorg, zorg dat de pleegzorg in contact komt. En dan kijken wat ze kunnen bieden, een stappencursus volgen. En als je steeds geen verplichting als je stappencursus gevolgd hebt, dat je zegt van nou, dit nou moet het, hangt dan vast. Als je zelf eraan toe bent na zo'n cursus, dan begin je eraan en dan gaat het prima. Ja, ik vind de eigen identiteit belangrijk, zowel van jezelf als van een kind. Het kind moet de ruimte hebben om persoonlijkheid te ontwikkelen. Maar het moet ook niet zo zijn dat je gezin ineens helemaal met de neus de andere kant op gaat. Je moet als gezin je eigen identiteit houden. En daarin is plaats voor kinderen in nood. En die moet je kunnen zien ontwikkelen. Want het is namelijk heel interessant en belevingsrijk om te zien hoe een kind zich ontwikkelt als hij de zorg krijgt die hij nodig heeft. Ja. En daar kun je ook van genieten. En Jessie, heb jij advies voor mensen die ook pleegouders zouden willen worden? Jij bent ervaringsdeskundige dus. Moeilijke vraag. Ja, maar dat is een hele intelligente jongen. Ja, dat is een moeilijke vraag. Heb jij niks? Dus niet denken dat ze gewoon heel veel liefde moeten geven? Ja. Ja. En nog eentje, hè? Loyaal zijn. Ja. Het kind loyaal laten zijn naar zijn eigen ouders toe. Dat het echt 2 kanten op mag met zijn gevoelens. Ook al zit je mensen met de tenen krom, maar het moet gewoon. Het zijn hun ouders dan. Of het zijn zijn ouders. En hij mag daar heel erg loyaal aan zijn. Het verleden moet zijn plaats hebben. Je kunt het niet uitwissen en je moet het ook niet willen uitwissen. Dat is het kind zoals het binnenkomt. En het verleden is een deel van het kind en dat moet je gewoon erbij nemen en zijn waarde laten hebben. Ja. Ja.
En dus laatst is er een heel groot artikel in het Limburgs Dagblad verschenen. En dat was eigenlijk voorpagina nieuws dat er te weinig pleegouders waren en te veel pleegkinderen die dus niet konden geplaatst worden. Wat zou men kunnen doen om eigenlijk pleegzorg nog te verbeteren? Nou, verbeteren in die zin dat je zoveel mogelijk pleegouders hebt waar je de match mee kan doen, waar je dus ook de plaatsing, een geslaagde plaatsing kan laten wezen. En daar zijn we op dit moment in de regio Vaals aan het werken, omdat we statistisch gezien in de regio Vaals echt aan het achterste einde zitten. Van de 550 pleeggezinnen in Zuid-Limburg hebben we de regio Vaals geholpen, Margraten samen 7 of 8 pleeggezinnen. Nou, dat vind ik ver onder de maat. Dus ik heb het initiatief gestart om te kijken in hoeverre dat we daar iets aan kunnen doen in Vaals en omstreken. En ben ook een informatiecampagne gestart daarvoor. En hopelijk voelen mensen zich aangesproken en krijgen ze wat dat betreft een puls om die informatie tot zich te nemen. En via de media kunnen ze ervaren hoe dat in april zal gaan. Ja. En als mensen nu al het idee hebben dat ze informatie willen hebben, waar kunnen ze dan kijken? Bij Sonar, op de website. Ze kunnen zich ook altijd aan ons wenden, wij kunnen ze ook verder helpen. Maar ik zou zeggen, geen mogelijkheid onbenut laten als ze informatie willen hebben. En alles gaat natuurlijk over informatie. Het is niet zo dat je in één keer besluit, zo, dat wil ik nu. Het is die informatie die langzaam tot je komt. En vandaar ook dat een stapcursus in eerste instantie informatie geeft en geen enkele dwang. Het is eerst kijken dat je genoeg informatie binnenkrijgt. En vandaar dat ook alle kanalen daarvoor openstaan. En zoals gezegd, de komende tijd zal in de media genoeg aanhechtingspunten zijn om daarop in te springen. Pleegzorg heeft natuurlijk leuke en minder leuke kanten. Maar mijn vraag is nu, waar genieten jullie eigenlijk het meest van? Je kind ziet groeien. Het kind komt binnen, dus bang is misschien niet het woord, maar is afwachtend. Wat staat me nou te gebeuren? Ze komen in een dramatische situatie, wat voor oorzaak dan ook. En dan komt zo'n kind hier, die zit de eerste paar dagen echt de koude boom kijken. En op een gegeven moment komt zo'n kind tot rust. Dan gaat ze je vertrouwen, dan gaat ze je waarderen, dan krijg je respect voor zo'n kind. En die omslag wat zo'n kind dan meemaakt, dat zie je zo'n kind en denk je, nou, daar doe je het voor jezelf een groot deel voor. Ja. En zo'n kind dat waardeert is grandioos. Ja. En waar zit jouw kind? Ja, daar sluit ik me bij aan. Zo, je zegt groeien, maar het is ook ontwikkelen. Het is dat zij ook, ze laten zien wie ze zijn, maar ze mogen ook. Zo, ze krijgen een ruimte, dat is heel prachtig om te zien. Ja. Ja. Nog dezelfde vraag. Nou, als die met zijn vriendjes rondlopen en zegt, ik ga nu naar huis eens kijken of mijn moeder het eettal klaar heeft. Zo, van, erop vertrouwend van, of onder het raam, hier ruikt het al lekker, wie vlug naar binnen. Dat die, en ook als er iets mis is, dat hij toch altijd weer naar huis komt, dat hij weet, ik kan gewoon naar huis komen. Dat is niet zo raar. Lekker toch vertrouwd thuis. Ja. Voor onze eerste item nemen we u mee naar IJs. Daar komt Florence Hamers vandaan. Zij deed recentelijk mee aan La Voce Particolare, een programma waarin klassieke zangtalenten door een deskundige jury beoordeeld worden. Omroep Krijtland sprak met haar en haar ouders voordat de uitslag bekendgemaakt mocht worden. En daarna. Het muzikale dorpje Ees is sinds kort een semi-professionele zangeres Rieker. Het is Florence Hamers van de Ezerbosweg.
die met de regelmaat van een klok ook in Maastricht woont. Het hoogtepunt uit haar voorlopige carrière is een optreden in de eerste ronde van Una Voce Particolare van Ernst Daniel Schmidt. Florence Hamers, du bist weer eens terug op die oude adres, IJzerbosweg in Ees bij Ding Ouwes. Heerlijk om terug te keren? Ja, zeker. Ja, ik blijf toch van Ees. Hè. Ees is een muzikaal dorp. Het is bekend om zijn verenigingen, muziekleven, koren, solisten. En du bent ook een van de aankomende solisten. Du bent aan een zangcarrière begonnen. Zij het vrij laat, op 22-jarige leeftijd. Waarom zo laat? Ja, wie is het gekomen? Ik pas laat beseft dat ik dat leuk vond en dat ik dat wohl en goed. En toen ben ik op 22-jarige leeftijd nog begonnen met zangles. Want daarvoor had ze aan de Universiteit Gezondheidswetenschappen gestudeerd, dus dat had niks met muziek te maken, leek me. Nee, daar was ik toen nog mee bezig inderdaad, met die studie. Het is gewoon als hobby begonnen, dus het zingen. En ja, langzaamaan is het toch het belangrijker geworden. Ja. En toen begint het weer langer wie schoner te vingen? Ja, ik zou nog meer proberen om er ook het meer mee te kennen. Dus ook als zangeres te kunnen werken. De aanleiding voor dit gesprek ineens is eigenlijk het gans anders. Het had alles met musical te maken. En de NCRV en het programma Una Voce Particolare. Ja. Waar had ze auditie gedaan daarvoor? In Hilversum was dat, ja. En, wie ging dat toe? Ja, dat was spannend. Daar zit ook wel de Ernst Daniel Schmidt en zijn productieteam. En dan had ze 5 minuten om te zingen en dan moesten ze maar proberen te overtuigen. Hoe was het geluk een compositie van die voorkeur te mogen zingen? Wat was dat? Dat was Someone Like You in een musical, Jekyll and Hyde. Je bent in de eerste ronde van Una Voce Particolare geraakt, maar daar moest een melodie zingen die ze niet had gekozen. Nee, dat klopt. Nee, ze hadden nu thema's en ze hadden dus Les Miserables bedacht. En daar hadden ze mij gewoon gezegd van, du moest On My Own zingen. Is dat het wat je likt? Is dat een melodie, was ik het met kans uitstralen? Ja, ik was er heel vroeg met, want het was qua ligging heel goed en ik kon het al en ik vind het echt een gouden keus, dus ik was heel vroeg. Wat is dit heerlijk en goed. Zij hebben stemmen en moed. Ik had een privézangles gehad van Riet Kalle in Geleen. En nu sinds 5 jaar van Octave Hardy. Wie heeft het mooiste geluid? Wie klinkt en zingt er straks bovenuit? Riet Kalle had me voornamelijk klassiek geschoold. Maar ik wil graag me zo breed mogelijk oriënteren. En bij Octave Hardy doe ik eigenlijk alles, van licht tot klassiek. Dus hij zegt eigenlijk alles, brede oriëntatie. Maar een musical had daarin toch die grote vuurkuur? Ja, dat is toch hoe mijn hart het niet in uitgeet. Het is licht, maar toch ook wel ingewikkelder wie gewoon popmuziek. Er zit meer emotie in. Het spreekt mij wel erg aan. Er was ook eigen initiatieven in Maastricht, was woonachtig bij Ontplooid. Een kuurke opgericht of een koor, wat is het? Ja, musical koor Maastricht. En dat hebben we voor een aantal jaar geleden, 3 jaar geleden zelf opgericht. We zijn nu 2 jaar actief bezig. En ook immer hopelijk bekender aan het worden en verstreven wel naar kwalitatief goed koor. Vooral over het muzikale Ees gehad, daar komt vooral de muzikale familie Kokkelmans net voorbij. Door Peter Kokkelmans, door meester Kokkelmans, Zeliger, maar ook door Frans Kokkelmans. En met hem gaan ze ook het op touw zetten rond de Christmas? Ja, ik ben gevraagd door de Lions Club van Sittard Geleen voor een kerstconcert te zingen. Als solist en Frans Kokkelmans is toch gevraagd ook als solist en we ook het duet te zingen. En dat zal dus in december plaatsvinden. We gaan naar eponiem, een meisje met een onmogelijke liefde, Florence Hamers.
Wie ziet ze dat? Ziet ze dat als een voorlopig hoogtepunt, dat tv-optreden? Ja, toch wel, want het is iets unieks. Was net snel met maken, ook met zo'n orkest en zo'n tv-opname. Wat toch, wat toch wel net vaak vuurkomt. Without a home, without a friend, without a face to say hello to. And now the night is near, now I can make believe he's here. Sometimes I walk alone at night when everybody else is sleeping. I think of him and then I'm happy with the company I'm keeping. The city goes to bed and I can live inside my head. On my own, pretending he's beside me. All alone, I'll walk with him till morning. Without him, I feel his arms around me. And when I lose my way, I close my eyes and he has found me. In the rain, the pavement shines like silver. All the lights are misty in the river. In the darkness, the trees are full of starlight, and all I see is him and me forever and forever. And I know it's only in my mind that I'm talking to myself and not to him. And although I know that he is blind, still I say there's a way for us. I love him, but when the night is over, he is gone. The river's just a river. Without him, the world around me changes. The trees are bare and everywhere the streets are full of strangers. I love him, but every day I'm learning. All my life I've only been pretending. Without me, his world will go on turning. A world that's full of happiness that I have never known. I love him. I love him. I love him, but only on my own. Wie had ze zich kunnen verenigen met de uitslag? Toen kent ze zagen afgescheiden als tweede geëindigd achter een winnaar uit Winterswijk. Ja, ik ben er wel tevreden mee. Het is jammer. Ik zou het graag nog een keer willen doen in de finale natuurlijk. Dan
kunt er misschien nog meer van genieten omdat het zo snel gaat. Maar ik ken me er wel met vereniging. Ja. Florence! Aangrijpend lied. Ik blijf het, dan kom lekker bij me staan. Aangrijpend lied, geweldig. Kijk of het indruk heeft gemaakt op onze jury. Fantastisch. Echt waar, ik vind het echt... Ja. Ja, verzond hij bij de ouders van het Florence Hamers. Trots op uw dochter? Ja, heel erg trots. Ik vond het erg leuk, ook wie ze het houden braak allemaal. Maar echt de moeite waard. Ja. En kent u ook verenigen met de uitslag? Ja, achteraf wel het woord. Natuurlijk hebben ze immer dat het eerste werd. Maar het houdt het super perfect. Het houdt zo'n goede jurywaardering. Dus ik word erg tevreden. Ja. Mil, pap van het Florence, had het Florence bij nader inzien de zangtalenten voor dich geërfd? Dat denk ik niet, want ik ben alleen maar heel goed aan de tiek zingen. En voor de verder rest ben ik een beetje amuzikaal. Ik ga natuurlijk wel, houdt natuurlijk wel van muziek. Zeker in de klassieke kant vind ik het altijd leuk om dus in te luisteren. Maar afgelopen zaterdag vond ik het geweldig wie het Florence gezongen heeft. Er wordt aanwezig in het Hanse Theater Zutphen bij de opnames in juni. En wens het nu terugziet, had dat toch een aparte bekoring, aparte charme? Ja, zeker had dat een aparte charme. Ik vond het zo geweldig wie de opnames waren. Die camera's, de entourage, alles was geweldig om dat eens een keer mee te maken. En zeker in zo'n geweldige studio. En helder klappen dan die had gedaan in beeld is volgens mij niet mogelijk. Nee, dat is absoluut niet mogelijk. Frans, zo heel geklapt wie het mogelijk wordt. En ik denk dat het dat ook verdient had. Nu had ik gehoord dat ze meteen na afloop, of dat die ouders meteen na afloop een telefoontje van John Bruggeler aan kregen. Ja, dat klopt. Ja, dat bellen en feliciteren mij met mijn optreden. Ze waren erg leuk, ja. Is dit tv-optreden nu een stimulans om nog energieker weer te gaan op het vocale pad? Ja, ik denk het wel. Ja. Ik hoop ook dat er nu meer aanbiedingen zullen komen. Dus wie weet. Bedankt voor dit gesprek. Graag gedaan.